مساء الخير على كل أب وأم وعلى كل أسرة بتتفرج علينا. أهلا بيكم في برنامجكم عيون مفتوحة. الموضوع اللي أهالي كتيرة خايفة وقلقانة منه هو الفيب. الأخبار الهولندية بدأت تتكلم عنه وبدأ يظهر كتير في المدارس، وده شكله. بيقولوا إن في حتى مدرسين ما بيعرفوش يفرقوا بينه وبين قلم الماركر الألوان. بس إيه هو الفيب ده؟ هو سيجارة إلكترونية بيحس الواحد إن هو بيشرب سيجارة عادية، ولكن بدل ما بيدخن الطباق الحشو السيجارة بيدخنوا البخار. البخار ده بيجي من السائل اللي موجود في السيجارة الإلكترونية. معظم الشباب بيجيبوها علشان خاطر هي بتتباع بأطعمة كتيرة. تعالوا نشوف التقرير ده ونرجع تاني. Vapen lijkt eigenlijk heel erg op roken. Het gaat om een elektronische sigaret waar vloeistof in zit. Zonder tabak, maar wel vaak met nicotine en een smaakje zoals aardbei of watermeloen. Het verschil met roken is dat er in een sigaret wel tabak zit die verbrand wordt tijdens het roken. Er zijn veel soorten vapes. Het verschil zit hem vooral in de oplaadbare en de wegwerpvape. Eerst even de oplaadbare, want daar kun je zelf een vloeistof in stoppen en kun je hergebruiken, omdat je hem dus kunt opladen. En dan de wegwerpvape, die kun je gebruiken tot je batterij leeg is of de vloeistof op is. Dan kun je hem weggooien. Of je nou een oplaadbare of een wegwerpvape hebt, de inhoud is eigenlijk altijd hetzelfde en bestaat uit 3 onderdelen. De batterij, die je dus kunt opladen of niet. Het verwarmingselement, dat draait op de batterij en is nodig om de vloeistof, het laatste onderdeel, op te warmen. Per vloeistof kan het nogal verschillen wat er precies in zit, maar vaak gaat het om 3 ingrediënten. Als eerste nicotine, als je voor zo'n vape kiest tenminste. Dat is een stof uit de tabaksplant en zorgt voor een opwekkend effect. Een beetje zoals met koffie bijvoorbeeld, maar het is ook heel verslavend. Het tweede, propyleenglycol en glycerol. Die zorgen ervoor dat de hele vloeistof één geheel blijft en ook ontstaat de damp die je uitblaast door deze stoffen. En de laatste, dat is een smaakstof die bijvoorbeeld voor een mango of aardbeiensmaak zorgt. Klinkt misschien gezond, maar het is gewoon een chemisch goedje. معظم الشباب ما بتعرفش ايه هو الفيب ده. تعالوا نشوف مع بعض. Heb je een beetje een idee wat er in zo'n e-sigaret zit? Ik heb echt geen idee. Er zit in ieder geval iets van een soort van waterachtig spul zit erin. Nee, ik vertrouw dat soort dingen niet. Wel eens gehoord van de stof glycerine? Nee. Ja, gaat er een belletje rinkelen? Ja. Ik kan me niet 100% herinneren waar het ook weer zat. Nou, zit daarin, maar ook in eten en ook in de shampoo en zeep. Wel eens gehoord van de stof propyleenglycol? Nee, ook niet. Je zou me alles wijs kunnen maken, maar ik heb geen idee. Er zit bijvoorbeeld ook in rookmachines en bijvoorbeeld ook in make-up. Enig idee wat er kan gebeuren als je dat verdampt? Nee, ja, dus wat ik je had gezegd, weet je, ik gebruik het niet. Ja, het zou schadelijk voor je moeten zijn. Ja, klopt. Er komt er allemaal troep vrij en het kan op den duur voor kanker zorgen. En het kan ook je keel en je longen gaan irriteren. Daar al problemen mee? Nee, nog niet. القوانين في هولندا للسيجارة الإلكترونية هي نفس القوانين للسيجارة العادية. زي مثلا ممنوع استخدامها قبل 18 سنة، ولكن برضو الشباب بيوصلوا لها من خلال أصحابهم في المدرسة. وعلشان كده مهم جدا يعرفوا العواقب بتاعتها، ولكن لازم انتوا كأهل تعرفوا كمان ليه ولادكم بيستخدموا الفيب. تعالوا نشوف مع بعض. Day and night, I toss and turn, I keep stressing my mind. I look for peace. Vapen jullie? Jij? Nee. Nee. Ook niet. Allemaal geen vapers. Ja. Ik rook, ik vape, ik blow. Ik hoor dat jij een vapeje mee hebt. Ja, maar ik rook hem niet zelf. Ik weet niet meer, ik heb hem gekregen of iets. Vergeten. En waarom vapen? Het is een beetje, er zit een smaakje aan. En met een drankje erbij, ja, dan is het altijd wel genieten. Nou, ik vape dus omdat ik ben gestopt met roken. Ik was eigenlijk gewoon nieuwsgierig naar hoe het eigenlijk is om te doen. Ja, het werd op een gegeven moment helemaal een trend. Ja, steeds meer jonge kinderen gaan vapen. Mijn zusje is 14, zij vape niet, maar haar vrienden wel. Stroep. Deze wil ik gewoon weg hoor. Ik vapte op school, thuis.
en in de klas. Ik had dus zo'n tasje, eigenlijk om mijn nek. En doe ik een rits open en dat doe ik gewoon zo en dan blaas ik het zo eruit. Het gaf mij een goed gevoel en ook een gelukkig gevoel. Waardoor ik me eigenlijk beter voelde. Ik gebruik liever een wegwerpvape dan elke minuut bijna gewoon wanneer ik buiten ben of wanneer ik gewoon binnen ben. Als ik de kans krijg dan neem ik wel gewoon een hit. Waarom wil je anoniem blijven? Ik zou liever gewoon anoniem blijven omdat ik niet wil dat vrienden of familie mij zien. Omdat ik mij gewoon ervoor schaam. Jij hebt zelf ook gehandeld in vapes. Hoe ben je begonnen? Een soort vriend van mij die het ook verkocht. Hij vertelde wat hij verdiende en ik wou het ook heel graag. Want wat hij in een week verdiende ik zeg maar in een maand of zo. En hij vertelde me dat ik bijvoorbeeld voor 30 euro 10 vapes kon kopen bij hem. En dan verkocht ik ze 8 euro per vape of zo. En dan maakte ik per doos iets van 50 euro winst, zeg maar. En zodra je de eerste 50 euro winst maakt, dan gaat het heel snel. Je Snap blijft voorstromen, want ik maak heel veel promotie op Snapchat, zeg maar, op Instagram. Wie waren die mensen die het bij jou kochten? Dat waren veel mensen van mij op school. Op een gegeven moment wisten mensen van oké, bij hem kan ik het halen, zeg maar. Want bij mij op school was het nog niet zo makkelijk te verkrijgen. Ik was een van de enigen. Het gebeurde niet op school, meestal sprak ik gewoon een plek af. En als er echt veel mensen waren, dan sprak ik met z'n allemaal af op hetzelfde moment. En dan zag ik echt een rijtje met mensen, zeg maar, die het dan wel kopen, zeg maar. Toen ik stopte met vapen en ik besefte van ja, dat is echt niet goed. Toen wou ik het ook met andere mensen aan. En ik voelde gewoon verkeerd om er dan nog in te gaan dealen, zeg maar. Dus toen ben ik daar ook nog gestopt. Ja, en waar kwamen die vapes dan vandaan die jij doorverkocht? Meestal bij een soort van groothandels. Het is niet echt een groothandel, want het is niet legaal, zeg maar. Maar dat is er een man die heel veel inkoopt uit China bijvoorbeeld bestelt, zeg maar. En daar gaan dan al die jongens heen en die kopen dan heel veel van die dozen in voor heel goedkoop. En dan verkopen ze het via daar, zeg maar, door. من أول السنة دي 2023 اتمنع بيع الأطعمة بتاع السجاير إلكترونية في هولندا علشان خاطر الشباب ما يتشدوش ليها بسرعة، ولكن أحيانا في المدارس بيبيعوا كمان قلم الشيشة. Waarom wil je anoniem blijven? Ik wil anoniem blijven, allereerst omdat ik minderjarig ben. Er is een risico om opgepakt te worden, aangezien het illegaal is. Ik handel in shisha-pennen. Een vriend van mij koopt ze in via China. 2 maanden later kunnen wij ze gaan verkopen met dikke winst. Hoeveel winst heb je gemaakt? We hebben bij de vorige zending 500 euro winst gemaakt. Wat hebben jullie mee gedaan? Uitgegeven aan energiedrank. Ik zit op het VMBO, de vriend van mij die alles koopt zit op het VMBO. En we hebben nog een mannetje lopen op HAVO. Ja, dan heb je overal iemand zitten. Met z'n drieën domineren wij de school. Ja, het mag natuurlijk niet wat deze handelaar doet. Shisha-pennen doorverkopen aan minderjarigen. Dat is best illegaal wat je doet. Ja, maar ik vind het risico wel waard. Je krijgt er flink veel voor terug. Het geld dat je ermee verdient, dat staat wel in verhouding tot het risico. الشباب اللي بتستخدم الفيب موجودين في جروب، والجروب فيه الولاد اللي بيستخدموا الفيب فيها، فبالتالي عمرهم ما هم هيقولوا لبعض أضرار الفيب إيه. هاتوا ولادكم وتعالوا اتفرجوا على التقرير ده. Nee, het is geen beter alternatief voor roken. Zeker niet voor jongeren. Ik kan wel gewoon persoonlijk zeggen dat ik verslaafd ben aan vapen. Ik heb geheugenverlies denk ik opgelopen door een vape. Ik ging dus een boek lezen. En als ik klaar was met het boek en ik had een vape gebruikt en ik kwam weer terug in het boek, toen kon ik ook niet echt goed herinneren van wat ik nou heb gelezen. Op sommige momenten denk ik van, ik kan niks meer herinneren. Hoofdpijn, dus migraine, hartkloppingen, verslechterde conditie. Wat ik vroeger deed bij gym, kan ik bijvoorbeeld nu niet meer. Is vapen nou schadelijk? Ja, vapen is eigenlijk om een aantal redenen schadelijk. Om te beginnen, nicotine is een verslavende stof. Als je verslaafd raakt aan nicotine, en zeker op jonge leeftijd, dan is het ontzettend lastig om daar vanaf te komen. Nicotine is ook een stof die de hersenen verstoort. En een van de factoren waar je dan last van krijgt is minder goede concentratie. Je kunt ook minder goed in de klas dus opletten dan. En derde reden, in de vapes zitten ook schadelijke stoffen. Kankerverwekkende stoffen, andere giftige stoffen, zware metalen. En die zijn gewoon hartstikke slecht voor je lichaam. Ik ging wisselen op de eerste dag van een meivakantie. Ik had een vape gekregen van een jongen om te proberen. En hij was bijna leeg, waardoor er gas ophoopt in mijn keel. Hierdoor kreeg ik keelontsteking en bleek er een soort brandwondjes in mijn keel te zitten. Mijn hele keel werd opgezet en ik kreeg pijn in heel mijn lichaam. We zijn toen voor de zekerheid naar de dokter gegaan en die heeft mij antibiotica meegegeven. Ik liep een week lang met koorts, maar daarna werd het wel beter. Maar zodra ik stopte met de antibiotica, kwam de keelpijn weer terug. Wat er nu gaat gebeuren is dat mijn keelamandelen verwijderd moeten worden door de keelontsteking. En de brandwondjes gaan ze naar kijken, maar verder weet ik niet wat ze ermee gaan doen.
Het is ook niet duidelijk of mijn keelpijn minder wordt zodra de amandelen eruit zijn. Oké, dan lig je dus gewoon ineens in het ziekenhuis, joh. Wat heftig. Ja, en dit soort verhalen hoorden we eigenlijk van meerdere jongeren, waarbij de vape ontplofte tijdens het opladen of in de hand. ده معناه ان الفيب ممكن يفرقع في ايده او يفرقع وانت بتشحنه. ده بيكون بسبب ان اللي بيعمله ما بيمشوش ورا التعليمات الاوروبية المتوجهة. زي المفروض النيكوتين فيه يكون 2%، في الارخص شوية بيحطوا 5%. ولكن لو طفلك بيستخدم الفيب تعمل ايه؟ وايه تأثيره على المخ؟ هنعرف مع بعض، ولكن الاسبوع اللي جاي. هستنى اسئلتكم من خلال اللينكس اللي موجودة في الديسكريبشن تحت الفيديو. اشوفكم يوم الخميس الساعة 7 في عيون مفتوحة.